Hallo mensen, dit is een nieuwe Minecraft server die ik zelf heb gemaakt. Join deze, je kan survivor en creatief. Ik heb creatief, dat is leuk. Dit is een hele city, daar heb ik een ingestopt weer. Je mag gewoon een Minecraft waar je wil, niet private. En dit is van. Alle huizen zijn nog gezet. Ik weet niet of dat hier werkt, maar ik hoop het wel. Ik heb wel iets kijken hoor. Maar lachen jullie me nu uit, maar hoop ik niet. Ik zoek iets, ja, hier. Ik heb dit wel. Maar ik zou je wel nog vertellen, als je dat doet, niet alleen jij kan er, iedereen kan er, maar als ik zie dat ze wat bij je huis hebben gedaan, en dan is het, voor mij mag je apart, je mag ook gewoon zonder vragen, ja, je moet vaak vragen, en ik wil doen, creatief, bij jou creatief zetten, kan ik doen, ik kan het zo doen, dus 1, 0, 6, 0, kijk, zie je? Oh. Nou, ik kan je ook gewoon weer naar de schade zetten. Dus zetten. Vandaag nog even niet. Die volgende week. Je mag gewoon in elk huis wonen. Die zijn op zich wel heel mooi. Zo. Die is gewoon echt goed meer. Wacht even afhalen. Ik heb een texture pack gedownload, zodat dat maakt het niet zo mooi. Zo. Nou. Wacht, normaal. Ik zet het niet zo hard, anders kunnen mensen die dit niet zo lang spelen. Dat vind ik ook niet goed doen. Hij lacht niet. Het is alleen maar mijn computer. Als je goed computer had, dan lacht hij niet. Maar ik kan wel goed. Nee, ik kan nog wel met de city doen, zeker. Ik denk dat de city wel even boven. Als je even niet wil dat de zombies komen, dan doe ik dat. Ja, ik kan niet zeggen hier, ik ben eraf van hebben. Oh, leuk. Je mag altijd creatief nemen. Als jij krediet doet en je wil iets bouwen, dan moet je buiten de city bouwen. En dan hier zo, dan mag je daar bouwen.
iemand vanzelf in de lucht. Ja, oké. Kun je zeggen today en je krijgt gratis terug.